Oh,
Nou, we hebben voor de pauze nog twee liederen. Het was eerst opgedeeld in drieën, maar vanwege dus de consumpties hebben ze gevraagd of wij het in tweeën willen delen. Dus we hebben nu nog twee liedjes voor u die we zingen. En, zie die mevrouw kijken en denkt, ja, wat zou dat nou weer worden? Maar het is een hele bekende woord. De klok van Arnemuiden. En de andere is, als de zuidwester loeit. Je merkt het wel, het zijn allemaal liederen die toch wat met de zee en met het water te maken hebben. En dan hebben we het niet over drank en vrouwen en dergelijke dingen. Wij zingen een mooie liederen. Thank you.
Ja, dat zou je op de film hoor. Nee hoor. Dat is heerlijk. Jan, kom naar voren en dan krijg je dit apparaat. Peter wordt gehezen, de loods en sleepboot zijn besteld. De trossen worden losgesmeten, matrozen op hun plaats gebeld. De ruimen worden dichtgeslagen, de raas weer op hun plaats gebracht. De boeg van de kade is losgetrokken. Gaan we naar zee op volle kracht. Om 12 uur schiet men ook de zon. De vlokken trekken aan de staken. Het schootschap zegt de kaptein Rup. De stuurman moet zijn koers verleggen. Stuurt het wiel 10 graden bak. Met de passaatwind in de zeilen. Vaart ons schip opzij gemak.
gekomen. Een loods brengt ons weer veilig heen. De zeilen worden vlug geborgen. Bemanning krijgt weer goede zin. Straks gaan we lekker passagieren. Geld hebben we in overvloed. Om drank en vrouwen te versieren. Een zeeman weet al hoe dat moet. Zeggen, dat hebben wij ook vanmiddag gezongen. En dat is Surabaya. Thank you.
laten we het heel eerlijk zeggen, dat we een echte Rotterdammer in ons midden hebben die het zingen kan. Want er zijn maar heel weinig mensen die dat echt op zijn Rotterdams kunnen zingen. Ja. En dat is Jaap de Leeuw. Toen wij van Rotterdam vertrokken, met de Edam een oude schuit, met kakkerlakken in de midscheeps en rattennesten in het vooruit. Toen hadden we een kleine jongen als ketelwind bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en nooit van haaien had gehoord. Gescholden door de stokers, omdat hij van de eerste dag, toen wij met net de pier uit waren, al zees ik in het volkslee lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij om zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, het was in de stille oceaan, terwijl ze brulde om een koffie, niet van zijn kooi goed opgestaan. Zeildoek en met roosterbaren werd hij die dag op het luik gezet. De kapitein lichtte zijn petje en sprak met kroksten een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging Ketelbinkie overboord, die het ouwtje niet durfde zoenen, omdat dat niet bij zeelui hoort. Last but not least, nog één liedje. Dat is de afsluiter. En ja, Bart heeft het al gezegd, daar gaan we iets leuks van maken. Ja, ik weet dat jullie allemaal een fysiotherapie zitten en gymnastiek. Hoe heet dat? Fysiotherapie. Ja. Wij gaan nu een liedje zingen. En dat liedje heet Ameland. En daar vraag ik een klein beetje gymnastiek oefeningen van. En het zal hartstikke leuk zijn als u meedoet, dan hoeft u morgen niet naar de fysiotherapie. Dan heb je dag verdiend. Ja? Dan wordt het een lekker luie dag. En dus ik ga nu controleren en ik heb contact met die mevrouw die dat regelt voor de fysiotherapie. Als u nu meedoet, ga ik u aanmelden en dan heb u morgen, dan ben ik morgen aan de beurt. Laten we dat gaan doen als laatst. Laten we dan even lekker uit ons dak gaan. Ja? Gaan we doen. Ameland. Ik ben er niet.
voor u gaan zingen. Dat is een, ik zou zeggen, een hele bekende uit de oorlog. Er zijn een heleboel mensen die dat, denk ik, nog wel zich kunnen herinneren. Want ik zie er toch wel een heleboel bij die, denk ik, nog wel een stukje van de Tweede Wereldoorlog gekend hebben. Ja, en er wordt geknikt. En dat was Lili Marleen. Ja, die Duitsers zongen dan onder die lanterne. Ja, zo was dat dan. En de volgende is, er is een schip gezonken. Maar u moet maar eens horen wat daarin zat. Nou, dat was ook niet zo best. Dat doet normaal, de dirigent altijd. Onder de lantaarn. Dan gaan we straks naar de zin. Dan gaan we zeker. Ik moet ze wel opheffen hoor. Ze doen het verschrikkelijk goed. Hebben jullie wel een applausje voor? Ook voor de muziek. Ook voor de muziek. Ja, maar dat niet gedaan. En dan gaan we nou onder de lantaarn. Oh.
idee dat u volgende week de hele week weer hier in de zaal kan zitten. Want wat die meneer allemaal opgenomen heeft vanavond, dat moet toch wel iets heel gigantisch zijn. Maar goed, wij gaan gewoon weer door. En we zijn eigenlijk bijna aan het eind van onze dag. Ik hoop dat u het allemaal een beetje heeft kunnen volhouden, dat u het leuk vond. Maar we hebben nog twee hele leuke liedjes. En het eerste is natuurlijk een hele bekende. En die hoor je eigenlijk als er een Shanti-chorus, ja, dan komt die ook. En ze hebben ook gezegd, ja, dat moeten wij ook hier zingen. En dat is het Kleine Café aan de Haven. Dat is een echte meezinger. Maar er zit ook toch nog een toegift bij. En dat is, en dan komt iedereen uit zijn stoel, want ik weet dat Jaap dat voor elkaar krijgt. Want het is een pinkeur hoor. Hij heeft geen gymnastiekopleiding of iets dergelijks, maar het is hem wel gelukt hoor. En dat laatste, dat is Ameland. En dan moeten we eens opletten wat voor een gymnast dat is. Het is niet alleen een dirigent, maar het is ook een gymnast.
kant gestaan hebben. Ik heb met grote bewondering gekeken naar de dirigent. De manier waarop hij dus die knapen allemaal in de hand heeft. Ja, maar zij weten niet beter, want het zijn mariniers, hè. En die zijn zodanig opgevoed. Ik heb het ook nog waardig bij me. Maar in elk geval hartelijk bedankt voor jullie optreden vanavond. Het is echt een herhaling waard. Als jullie tenminste daarvoor bereid zijn en de tijd daarvoor hebben. Want we zijn echt genoten van allemaal. Hier naast mij staat de trompetist. Nou, daar hebben we wel genoten. U heeft het dan zelf al gezegd. U nam de voeten, de woorden voor de voeten weg, dus ik bedoel, ik hoef niet zoveel erop uit te gaan. Maar in elk geval hartelijk bedankt namens ons allen. En dan mag ik nog iemand hebben die graag centjes ontvangt. Wie is dat? Nou meneer, komt u dan even naar voren. Ik heb zeg maar een enveloppe in mijn handen geduwd. En dan wil ik ook niet mee naar huis nemen, alsjeblieft. Hartelijk dank. Hartelijk bedankt. Mede namens zijn vrouw ook hartelijk bedankt. Ik zeg mede namens zijn vrouw ook hartelijk bedankt. Hij brengt het naar huis. Ja, dat komt wel goed. Ik moet u zeggen, ik heb het laatste woord, zeggen ze dan hier. Oh jee. Ja, dat heb je altijd van die mensen. Hè. Maar ik moet zeggen dat u een fantastisch publiek was vanavond. Want weten we wat het is? Als je respons krijgt uit de zaal, dan ga je vanzelf mee. En dat is hier vanavond gebeurd. En dat is, ik kan wel zeggen, we hebben een lekkere club bij elkaar. Maar als u er ook niet was, dan was het ook niet zo verlopen. Dan zeg ik... Het enige wat ik nog wil doen, meneer die hier staat, die heeft natuurlijk iets op zijn camera staan met al het geluid. Maar mochten er mensen zijn die zeggen, nou dat is toch wel een leuk koppeltje daar zo. We hebben ook een cd, die hebben we gemaakt en dat is al een poosje geleden. Maar daar staan een heleboel van deze nummers op en nog veel meer. Als er mensen zijn die er belangstelling voor hebben, laten ze naar voren komen. Of wie heeft het? Ja, dat zal ook niet zo zijn. Kees heeft alles. Kees speelt trompet en Kees speelt fluit en Kees heeft ook de cd's. Maar wat ik ook wil bedanken, dat is toch de man met het meeste zweet op zijn voorhoofd vanavond. En met zijn meeste zorg, dat is Jaap. Kerel. Grandioos, Greek. Wij zijn mariniers en wat ons is bijgebracht, dat is discipline en gezag. En dat hebben we al van jongs af aan meegekregen. En dat hebben we ons hele leven meegenomen tot in dit koor aan toe. Alhoewel ze af en toe wel ook kwebbelen. Maar goed, daar komt het gezag wel even om de hoek kijken. Ja, bedankt voor je inspanning. Dank u wel. De volgende keer. Ja, jongens.